Deze bewogen verkiezingsronde deed Amerika en het systeem op zijn grondvesten schudden. Wat zijn daarvan de toekomstige gevolgen voor Amerika zelf en bovenal voor ons? We spreken het verder met voormalig assistent-minister Catherine Austin Fitz. Catherine, welcome again. Welcome back. Okay. Again. You are in Tennessee right now. Yes. Yes, I am. Yeah, and you traveled through 23 states for the last few weeks. Yeah, and given what I'm going to do in the next week, I think it's going to be 26. Yeah, so what are your main findings? So here's what happened. In 2020, people said, they got afraid. They were worried about the pandemic. They were worried about their health. But by the end of 2020, they said, you know, something's wrong here. And then in 2021, they said, you know, we need to do something about this. And 2022, people started to organize to take action. And those actions, whether they were lawsuits or change in state policy or organizations being started and coming together, really blossomed in 2023. And at the beginning of this year, when we did our annual wrap-up on the Saleri report, I called it Operation Pushback. And something very miraculous is happening and very marvelous, and that is literally people all across America and all across the world are saying, you know something? You know, what we value is freedom. And this is not okay. We will not go along with central control. And you see the pushback developing as more and more people realize that with digital technology, the people running the central banks and the people governing the, you know, different countries of the world literally do want to assert central control. So when Klaus Schwab from the World Economic Forum says it's 2030 and you have no assets, they're beginning to understand not only is he serious, but if you look at the different mechanisms like the WHO that they put together to basically relieve your assets and your rights, you know, people are beginning to see the mechanical nuts and bolts of how they intend to operationalize the vision of relieving us of our freedoms and our property rights and our assets. So as more and more people see that and realize it's really that, I search to find the right word, it's really that centralizing, they're starting to act and find each other and act together. So we are seeing the push for central control go even harder, but the pushback, you know, it's almost like, I don't know if you know what a game of Texas Chicken is, when two cars will go at each other at 60 miles an hour and see who swerves first. So we call it Texas Chicken. And there's a big geopolitical Texas chicken happening. It's one of the reasons so many people around the world are interested in this administration, and why I say if you look around Trump and what he says, there is a multiple personality disorder, because these two arcs are going at each other and coming together, and there needs to be a reconciliation. Yeah. And so are we going to do the WEF's reset and go to a world where we're in a digital concentration camp? Are we going to do what I call the building wealth reset, where we simply evolve as a society to a much more prosperous and human civilization, enjoying the benefits of new technology? Yeah. Is this system between Democrats and Republicans still sustainable, in your opinion? And what are the developments around that system? So one of the most remarkable things to me that happened during this last election is a friend of mine was running in Ohio's 7th Congressional District, which is Cleveland and right below on the lake. And his team did a survey of the 18 to 25-year-old voters in that congressional district. And what they discovered is that 4% had registered as Democrats, 4% had registered as Republicans, and 92% had registered as independents. So that's between the and 18 and 25, so the younger generation. 18 to 25. But what the young people are saying is, you know, we've had it being tricked between, you know, the two sides of the uniparty. What they're saying in a political sense is our food choice is not McDonald's and Burger King. Yeah. We don't want to be captured within a phony duopoly. We're breaking away. Yeah. And our theme this morning on Money and Markets was breakaway, because what I see all over America,
that is so exciting to me about having done the, we call it the Financial Freedom Tour, is I see people at every level of society, from the very wealthy and accomplished, you know, to the janitor at the local grocery store. Yeah. People are breaking out of the paradigm, and they are ready for real change, and they are willing to work for it. So this sounds like massive change is coming for America. It's not coming. It's here. We're in it. Yeah. Right. Okay. Right. Thank you very much. Live from Tennessee, Catherine Austin Fitz. Very nice talking to you. Thanks for all your information. Okay, well, I'm homesick, so I'll be back in the Netherlands on the 25th, and I can't wait. Are looking forward to have you here in the studio. That would be great. You guys have a great day, and thank you for all the great work you're doing. You're welcome. Thank you very much. Nu we de mogelijke gevolgen voor Amerika in kaart hebben gebracht, rijst direct de volgende vraag. Wat betekent het voor ons? Wat betekent zijn buitenlandbeleid voor onze oorlog tussen Rusland en Oekraïne? En wat wordt de rol van Trump-supporter Musk ten aanzien van onze vrijheid van meningsuiting? En hoe groot wordt de invloed van Robert Kennedy Jr. op onze lokale volksgezondheid? Voor wat betreft de oorlog tussen Rusland en Oekraïne was Trump ruim een jaar voor de verkiezingen al heel duidelijk. I would tell Putin, you gotta settle. I would tell Zelensky, you gotta settle. I would tell one, you're gonna load up with money. I'd tell the other, you're not gonna get any money. I would get a settlement in 24 hours. Now, it should have never happened. You have thousands, hundreds of thousands of dead people right now. Hundreds of thousands. You have cities that are obliterated. I don't know if you've ever seen the cities after they finish with the rockets. You have cities with no buildings standing. It looks like just a demolition zone. It's so horrible. Sad. Aan onze desk hierover, Joost Niemuller, journalist. Ja, het is de kogels door de kerk, zullen we maar zeggen. Trump is de nieuwe president. Hij heeft grote beloftes gedaan in de richting van het conflict Rusland-Oekraïne. Wat staat ons te wachten? Vertel het ons maar. Ja, nou ja, Trump is een pragmaticus. Hè. Die handelt, dat hebben we in het verleden wel gezien, heel sterk. Oké, wat is het probleem? Hoe gaan we dit zo snel mogelijk oplossen? Dat deed hij behoorlijk geniaal, bijvoorbeeld in het Midden-Oosten. Een van de eerste dingen die hij deed was, hij ging naar Saoedi-Arabië. Hij zei, wij zijn vrienden. En met de Joden ook. Dus die deal was gesloten. Uitwisseling van ambassadeurs. En vervolgens was de grote vijand Iran. En de zaak leek volkomen helder. Wat ik geniaal vind, niet omdat het effectief was, maar omdat het niet zo onduidelijk is als het Midden-Oosten, waar niks is wat het lijkt. En hij maakte er eigenlijk een heel eenvoudig verhaal van. En zo heeft hij al aangekondigd. En wat hij aangekondigd, dat doet hij. Want als je bijvoorbeeld kijkt naar wat hij zei voordat hij zijn vorige periode begon, hij doet behoorlijk veel. Hij zei bijvoorbeeld over de NAVO van dat gaat zo niet werken. Wij gaan niet voor jullie betalen, Europa. Jullie gaan het gewoon zelf doen. En vervolgens, het is er niet van gekomen, maar hij heeft behoorlijk druk gezet. En reken maar dat hij hierop terugkomt. Dus dat is één ding. En vervolgens ligt hij dus één uit die enorme ingewikkeldheid wat de wereldpolitiek is. Want hij is natuurlijk, hij is heel slim, maar hij is geen intellectueel. Hij is niet iemand die gaat beschouwen van hoe gaan we dat doen. Hij is een handelaar, hij is een ondernemer. Hij wil dingen oplossen en snel en groot en duidelijk maken. En dat gaat hij dus ook doen. Hij zegt van, wat is ons grote probleem? China. Hoe gaan we dat oplossen? Vrienden worden met Rusland. Nou, dat is een eeuwenoud idee in Amerika. Kissinger heeft het al bedacht, daarvoor al heel lang. En het werkt altijd. Dus als je die dingen versimpelt, maar ja, zo simpel liggen de dingen. Nee, dus dat niet. Is op het moment dat jij dus vrienden wordt met Rusland, is China niet blij. Nee. Dus dat gaat dus enorme nieuwe reacties opleveren. Want hij heeft al aangekondigd tegen China van tarieven, handel. Nou, je brengt dus China in de problemen. Op het moment dat China daadwerkelijk zou gaan voelen, economisch zou gaan voelen, en we hebben het toch over een dictatuur, die stopt, die denkt van, nu komen wij aan de beurt, want het volk gaat zich opstellen. Ja. Dus het enige wat erop zit, is oorlog. Ja. Nou wordt hij geïnaugureerd in januari volgend jaar. Hoe belangrijk is deze periode dan, vanaf nu tot dat moment? Dit is een hele, je refereert er al, dit is voor mij een hele angstaanjagende periode. Want dit is een tijd waarin, we hebben het ook over de deep state gehad, waarin allerlei machinaties van mensen zien dat ze binnenkort zonder werk zijn. Ze hebben enorm veel belangen. Ze zitten er nog steeds in. Ja. Er is niet een
vriendschappelijke overdracht zoals je dat bij andere presidenten wel hebt. Want Trump is de vijand en de groep waar hij mee wordt ook gezien als de vijand. Dus het wordt een hele harde clash. En je hebt heel goed kans dat de mensen die nu nog in de macht zitten, dat is niet Biden of Harris, maar dat zijn andere personen die eronder zitten. Ja, de establishment waar we het net met David hebben. Bijvoorbeeld. Die zitten nu nog gewoon nog aan de knoppen tot januari. Ja, en die... maar goed, ik denk dat Biden gewoon met zijn hoofd gewoon ergens in een vreemde wereld is. Dus die doet gewoon helemaal niet meer mee. En Harris, die is gewoon... Die deed al niet meer mee. En dus... Maar je hebt dus een hele rare situatie nu dat er een nieuw gekozen president is. Maurice, jij refereerde er ook al. Is dat iets waar jij je zorgen over maakt? Nee, maar wat er kan gebeuren is... Nou, ze kunnen ook dingen doen die Trump in een moeilijke positie brengt. Ja. Ze kunnen bijvoorbeeld impulsen geven waarop die oorlog tussen Oekraïne en Rusland verder wordt uitgebreid. Ja, bedoeld voor op hem. Een manier die als Trump het bekomt niet meer eenvoudig terug te draaien. Je kan bijvoorbeeld, je kan Zelensky, die zit nu in het nauw, je kan hem een bom geven die op Moskou valt. Waardoor Moskou niet anders kan doen dan reageren, waardoor de situatie heel snel verergert. Zou het zo ver gaan, David? Ja, en zo vergaan ze ook. Kijk maar terug naar Operation Northwood bijvoorbeeld. Dat is een van die operaties waarin de CIA het idee had om in Miami bijvoorbeeld een soort van guerrilla-techniek toe te passen op Amerikaanse burgers, dus Amerikaanse burgers te vermoorden en de schuld in de schoenen te schuiven van Cuba. Om zo vervolgens een aanval op Cuba te kunnen legitimeren. Dat is hoe de CIA denkt. Dus... Trump kan in een heel lastig pakket gezet worden. Stel, er zou bijvoorbeeld een Amerikaanse of meerdere soldaten om het leven komen in een toestand ergens in Oekraïne. Ja. Dat Trump tegenover zijn eigen bevolking bijna niet anders kan dan optreden. Het zou betekenen dat zij het dus bewust gaan laten escaleren. Ja, en bovendien is ook... Ze staan er wel op bekend. Ja, maar Trump is ook niet iemand die gewoon helemaal terzijde van dit geheel... Als een onschuldig kijkt, bijvoorbeeld over die Nord Stream. Hè? Want hoe ver kunnen ze gaan? Nou, ze blazen dus gewoon de pijpleiding op voor Duitsland. Daar zitten ze helemaal niet meer. Iedereen weet ongeveer wel wat daar gebeurd is. Ja. Trump zei erover, dit had al veel eerder moeten gebeuren. Dus Trump is helemaal niet de man die hier eventjes vrede met ons komt maken. Dus dat is ook een misverstand, hoor. Dus als dit dan echt de laatste uren, dagen, maanden zijn van het establishment, dan gaan we een aantal grillen en een aantal noodgrepen zien. Dit is altijd klassiek. De koning is dood. Wat gebeurt er dan? En dat is het moment waarop chaos uitbreekt. Wat ook wel het bewijs zou zijn uiteindelijk dat er zo'n establishment is voor heel veel mensen. Dat is ook waarom het goed is dat er een bureaucratie is, hè, die voor de voortgang. Want er wordt de hele tijd gezegd, en dat is terecht, deep state is gevaarlijk. Maar zonder deep state kan je staat nooit functioneren. Dus zonder bureaucratie kun je niet functioneren. Zonder ambtenaren. Ambtenaren, maar die deep state, dat zijn vaak voor een deel ambtenaren. En er zitten ook geheime diensten bij en van alles en nog wat. Maar het is, voor een deel is het gewoon de bureaucratie. Ja. Nou, Elon Musk dan, die heeft ook een grote invloed gehad op het resultaat van zijn campagne. Dat mogen duidelijk zijn. Maar wordt nu ook de invloed van Musk op het beleid van Trump zo groot? Wat gaat dit betekenen voor onze vrijheid van meningsuiting? Dat de rol van Musk nog niet uitgespeeld is, bleek vannacht uit Trumps overwinningsspeech. Yeah, who did you say? Oh, let me tell you, we have a new star. A star is born, Elon. Now he is. Now he's an amazing guy. We were sitting together tonight. You know, he spent 2 weeks in Philadelphia and different parts of Pennsylvania campaigning. But he's a character. He's a special guy. He's a super genius. We have to protect our geniuses. We don't have that many of them. Als Kennedy voor de transparantie gaat zorgen, gaat deze man of die Musk dan voor de vrijheid van meningsuiting blijven zorgen? Het is wel wat hij zegt. Hè. Hij zei vanochtend twitterde hij van nu zijn wij de media. Hè. Dus hij geeft heel duidelijk aan, de mensen gaan nu zelf bepalen wat het nieuws is. En ze gaan elkaar controleren of dat waar is. Nou, dat was ooit, hè, toen het internet, jij weet dat nog goed, toen het internet begon, toen waren er heel veel, vooral Amerikaanse filosofen, die zeiden van nu breekt er een nieuwe periode aan. Vrijheid. Ja. De mensen gaan zelf uitzoeken wat waar is. Ze gaan controleren. Ze worden niet meer gedomineerd door die media. En die gedachte vind je nu bij Elon Musk terug. Maar het is de vraag natuurlijk wat hij nu zelf precies de vraag is, wat zijn het voor de consequenties voor ons in Europa en Nederland? En we hebben ook teksten gehoord van de bird will fly by our rules. Dus op een gegeven moment zal die dan ook Europa tegenover zich vinden. Ja, maar ik denk toch dat... ik ben toch wel heel erg voor vrijheid van meningsuiting. En op zich zo'n X
systeem, zeker in combinatie met Starlinks, ik zie ook wel alle problemen erbij, maar is eigenlijk ook wel geweldig als mensen in Brazilië gewoon wel hun mening kunnen uiten en dat hun niet meer afhankelijk zijn van een of andere rechter in Brazilië, maar gewoon die Starlink zit hem gewoon aan. Ja, even de toename van vrijheid van meningsuiting, als we dan even meegaan in de lijn van Musk en Trump, gaat dat hier voor spanning zorgen? Vanuit Europa? Oh, absoluut. Natuurlijk, dat zien we al. Thierry Breton is weg. Hè. Die zei dat van het vogeltje moet wel naar onze regels vliegen. Mm. Wat er nu in het kielzog van Breton zit, is net zo erg. Ja. In de Tweede Kamer spreekt men over het verbieden van X. In Europa heeft men over hate speech en hate crimes die we willen introduceren als EU-misdrijven. Dat zou direct betekenen dat X van de buis moet, om het maar even zo te noemen. Ja. Maar waar ik voor waak, ik gebruik X ook, maar ik wil er niet door gebruikt worden straks. Stel dat er inderdaad een Starlink-netwerk boven ons hangt, dat het enige medium waarop wij informatie kunnen vergaren X is. En Musk is een zakenman, ja. Trump is een zakenman. Ja. En dan heb je eigenlijk weer precies de situatie die je vooraf niet wilde hebben. Ja. Eén iemand die een informatiemonopolie heeft en waar iedereen terecht kan, die ongeveer op schoot zit bij Donald Trump. Ja, is dat dan wat je wil? Ja, en hij is dus nu bezig om de competitie weg te brengen. Hè? Want hij heeft nu de macht. Ja. Dat zag je al voor de verkiezingen. Waar gingen veel van zijn tweets over? Over Google. Dus, Google is bevooroordeeld, ja, mensen. Dus dat is zijn grote vijand. Hoe landen we dan uiteindelijk van de regen in de drup, Maurice? Ja, dat weet ik niet zo goed. Want kijk, het punt is, Europa wil zeker veel tegen X doen. Voor mij is X wel een ontzettend belangrijke bron van informatie. Ja. En ik zie ook wel de informatie waar ik veel kritischer op ben. Maar op heel veel punten, zeker ook tijdens de coronaperiode, heb ik ontzettend veel belangrijke informatie op die manier gekregen. Ja. Wat het punt natuurlijk is, ze willen X wel aanpakken. Maar het zou best kunnen zijn dat Trump Musk daarin gaat steunen. Dus als Europa te harde maatregelen tegen X wil gaan nemen, dan zou het best kunnen zijn dat Amerika zelf daar weer repercussies op gaat doen. Ja. Dus dat gaat op een hele andere manier spelen dan tot nu toe dat spel is. Dus hoe dat gaat worden, weet ik verder niet. Nu zal X wel het vrije platform kunnen blijven, zoals Elon het graag voor zich ziet, samen met Trump. Ja, hij wil er veel meer van maken. Hij wil er ook een betaalsysteem van maken. Ja, hè? Dus hij wilde de Everything-app van maken. Ja. Naar Chinees voorbeeld. In China heb je dat. Dat heet WeChat. WeChat. Maar ja, tegelijkertijd, even terugkomend op de campagne, hij heeft zich heel erg zorgen gemaakt over de andere uitkomst, Musk. Stel dat Harris zou winnen. Hij wist iets, zeker als eigenaar van X, als insider. En alle kennis die hij daarvan heeft overgenomen in de tijd dat de Democraten natuurlijk daar invloed op uitoefenen. Hij wist iets. Hij maakte zich oprecht heel veel zorgen over de invloed van de of was het theater? Hè? Ja, dat is de grote vraag. Dat kunnen wij dus niet checken. Hij zegt van, als dit zijn de laatste verkiezingen. Dat zeiden de Democraten trouwens ook. Hierna dan is het einde van de democratie. Als wij niet dat vond ik al een beetje raar, maar goed. En ja, wat hij dan eigenlijk, waar hij dan ook mee aankomt, is van ze willen X verbieden, ze willen mij kapot maken. En er zijn inderdaad, had hij dan aan van mensen bij NBCN, geloof ik, zo'n tv-kanaal, die zeggen van dat bedrijf moet opgesplitst worden en zo. Ja. Dus het gaat allemaal inderdaad heel ver. Maar ik vraag me af of hier niet op een gegeven moment iets zo centraal, want het centraliseren zit natuurlijk in die hele digitalisering, dat je al het verkeer naar je toe trekt. Ja. En zo is Amazon ook groot geworden. Heel veel investeren tot allemaal bij jou uitkomt. En dat je dus geen competitie meer hebt. Dan moet er weer een nieuwe Trump komen. Ja, nou, dat establishment. Met alles weer opnieuw. Maar ik vraag me ook af hoe die twee nog wel op een gegeven moment door één deur kunnen. Hè? Want het zijn alle twee wel mensen die vinden dat ze de koning van de wereld zijn. Ja, en ik ben benieuwd hoe jullie dat zien. De situatie straks tussen Kennedy en Musk. He, dus Musk als vrijheidsstrijder van het vrije woord, maar wel vanuit een soort van digitaal tijdperk. En Kennedy toch op een andere manier. Zou dat met elkaar in conflict kunnen komen? Ik ben wel heel erg geïnteresseerd in wat Kennedy gaat doen. Ja. Zeker als hij een soort zeggenschap krijgt in de richting van de volksgezondheid. Wat daar dan boven water komt, wat tot nu toe onder water is gebleven. Ja. En daar heeft hij wel allerlei dingen, toespelingen gemaakt. Ja. Dus Koopmans was nog heel, heel kritisch op Kennedy, hè? Nee? Koopmans was nog heel kritisch op Kennedy. Ja, vandaag heeft ze een hele kritische tweet geplaatst over het soort mens als Trump is. En toen heb ik in het Engels deed ze dat. Ja. Heb ik een tweet eronder gezegd. Ja, over liegen heeft ze een goede les gehad van jou rondom Wuhan.
Weet je wel. Dus. Ja, ze zijn in elk geval op hun hoede. Tot zover een overwinning voor de vrijheid van meningsuiting in Amerika. Moet ik het zo samenvatten, Joost? Nou, weet je, het voelt als een soort opluchting. Maar je weet dat de geschiedenis is een soort cirkel. Op een gegeven moment komt het oude verhaal weer terug. En zijn degenen die ons bevrijd hebben, worden onze onderdrukkers. Daar is niet zoveel aan te doen. Ja, geschiedenis herhaalt zich. Ja, dat is ook niet zo erg. Dankjewel, Joost Niemeler. We hebben allemaal het recht om belangrijke informatie te kennen. En jij kunt ons helpen om die belangrijke informatie, om de waarheid te onthullen. Want als wij het niet meer doen, wie doet het straks dan wel? Maak daarom het verschil en steun ons nu. Dat kan via onderstaande link of door het in beeld gebrachte Blackbox logo te scannen.